jullie gaan vanuit hier... Niet rondom potje voor de dame. Tegen dat nog steeds. Nee, die is er niet meer. Het zit op Het ziet alleen maar benen. Niet zo mooi uit. Dat is waar, dat is waar. Dat was die meter die je miste, zie je? Mensen van Heerlen en omstreken. Beste burgemeester, wethouder en gouverneur. Namens alle winkeliers van het Loon wil ik u maar één ding toeroepen. Welkom. Wij hebben vanmorgen rode lopers uitgerold. Maar we hadden niet durven dromen dat u met zoveel hier zou zijn. Hartverwarmend. 10 weken van sloop en herstel, waarvoor ik vanaf deze plaats allereerst mijn respect wil uitspreken voor de bouwvakkers die onder werkelijk extreme weersomstandigheden een topprestatie hebben geleverd. Ik ben blij dat we hier weer kunnen staan. Het was enige tijd geleden, december. En ik liep net over de loopbrug hier naar het nieuwe winkelcentrum. En dan zie je dat kruis staan. En dan leg je nog een keer uit. Daar was die pilaar die aan het verzakken was. Daar was ooit Miss Etam. Daar was de CNA. Maar we moeten niet te veel terugkijken. We kunnen alleen maar terugkijken. En bij terugkijken vooral zeggen dat het zo mooi is geweest. En dat is ook een compliment wat ik aan jou wil geven, Frank. En via jou en alle winkeliers. Hoe jullie als winkeliers die hele lastige periode gezamenlijk hebben opgetrokken. Gezamenlijk vooral vooruit hebben gekeken. Niet hebben geklaagd, niet hebben gezeurd. Maar vooral met het hart op de goede plaats. Met het hart voor het Loon, met het hart voor Heerlen. Gestreden hebben voor jullie winkelcentrum. En ik wil jullie daarmee complimenteren. Maar ook danken voor de enorme goede samenwerking die we in die periode hebben gehad. We tellen af, zodat we gezamenlijk ervoor kunnen zorgen dat het Loon weer heropend wordt. En weer toekomst krijgt. Oh, daar gaan we. Ik tel af van 3, 2, 1 en het Loon is geopend. Wij zijn zeker blij. Het heeft 2 maanden geduurd dat we dicht waren, dus we zijn met z'n allen blij dat we weer op kunnen. U heeft die 2 maanden met het personeel stilgezeten, ga ik niet vanuit? Nee, we hebben niet stilgezeten. De mensen zijn verdeeld geweest over andere filialen. En dat is heel goed verlopen. Maar, ja, dus even een opoffering voor de mensen natuurlijk, zeker als ze dagelijks naar Eindhoven moeten rijden voor andere locaties. Maar dat is allemaal heel goed gegaan. Is er iets veranderd in de winkel, meneer? Wij hebben geen verandering gedaan. Nee. En hoe vindt u het uitzien nog, het Loon op dit moment? Het ziet er weer keurig netjes uit. Prima. Ja. Ziet er goed uit, u bent al binnen geweest? Ik ben bij Albert Heijn geweest, moet ik zeggen, dat is keurig. Keurig, echt keurig. Nou ga ik naar de Jumbo. En dan ga ik daar koffie drinken. Ja, hartstikke leuk. Voelt goed? Ja, alle klanten weer terug, alle klanten blij. En wij ook. Het voelt goed. Loon weer geopend. Ja, Weer terug op de oude stek. ja.
En dat is lekker. Zeker. Mevrouw, u bent weer open. Ja, Gelukkig, blij. gelukkig ja. Ja? Ja, Het heel ziet er blij. allemaal goed uit. Ja. Kunnen we even met een boodschap? Ja? Heel blij dat het weer open is. Kunnen we lekker met de fiets naar de winkel. Ja, heel trots. Oké, nou.